Hallo en welkom weer vanop de Comori Open House dagen. En ik sta hier met een Comori klant en Jan van der Veer van Koppelaar. Dag Jan. Goeiedag, Hi, hoe is ie? met mij gaat het prima. Fijn. Alle jouw namens mij ontschoten. Ja, ik wou eens eventjes horen. Comori Open Days. Jullie zijn al een jarenlange klant bij Comori. Vertel even, hoe is jullie relatie en hoe zijn jullie tot bij Comori gekomen? Is dat al een lange relatie? Dat is een lange relatie. De eerste Comori pers die wij gekocht hebben was een occasion machine bij een handelaar. Zit toevallig aan de overkant van het pand hier aan de, ik weet niet, nog wat. De tweede machine die we hebben gekocht was een compleet nieuwe 529 litronen, 5 kleuren met lakinrichting. Okay. Deze is omgebouwd ook om hybride mee te drukken. Zoals de machine die hierachter staat, kunnen wij zowel LED-UV als conventioneel met een lak draaien. Ja. Je vertelde mij, niet iedereen, maar velen in Vlaanderen en Nederland zijn wel bekend met de coffee cups. Ja. Dus vertel eens even, dat is iets, een product wat jullie echt in de kijker hebben, waar jullie specialisten zijn. Vertel eens even, en hoe komt dan Comori in die equation? Wat kan Comori beter dan anderen in dat gebied? De Comori LED-UV-pers, dat was in het begin natuurlijk qua droging op een moeilijke substraat met een PE binnenkant. Dus je moet je voorstellen, dat papier dat is niet droog aan de bovenkant en daar ga je plastic op leggen. Dus je hebt besmetvorming. LED-UV heb je daar geen last van. Het probleem waar wij tegenaan liepen, dat was dat de LED-UV, als je daar een bekertje van maakt en je gaat er warm water in gooien, gaan de foto-initiatoren weer werken. Dus dat gaat stinken. Ja. Ik heb 4 jaar mijn best gedaan en uitontwikkeling met de inkleverancier. En wij hebben het voor elkaar gekregen om een low migration, Nestlé-proof inkt te ontwikkelen. Waarmee we de koffiebekers bedrukken. Die achteraf geen geur meer afgeven als je er heet water in doet of koffie. Ja. En daarbuiten hebben we ook de andere verpakkingen. Rapverpakkingen, ijsbekertjes en dergelijke dingen. Allemaal in de LED. Ja. Custom made vanaf 150 vel tot 100.000 vel. We produceren dat allemaal. Ja. Dan heb ik toch nog een vraag, want we zien hier vandaag worden echt de hyper-efficiënte machines eigenlijk voorgesteld. Hè, met de Connect Pro connectivities en dergelijke meer. In jouw bedrijf bijvoorbeeld. Hè. Spelen daar ook die lagere oplages een steeds belangrijkere rol? Nee, in principe niet. De lagere oplages, dat is een uitzondering, het drukken daarvan. En ja, weet je, het is een toegevoegde waarde, dus we doen het er gewoon bij. Ja, zo wat zijn jullie hier ook vandaag met een speciale reden? Of zijn jullie op zoek naar een nieuwe uitbreiding of een verandering van? Dat nog niet zozeer, maar wij zijn wel met de reden dat door de corona wij ook geen contact hebben gehad binnen Utrecht en dergelijke dingen. En, even de banden aanhalen. Ja. Banden aanhalen met de mensen die je hier kent. En het leuke was, 100 jaar Comori. Wij mochten de koffiebekers produceren, die nu bij de koffiestand waar het ingeschonken wordt. Dus het is eigenlijk heel erg leuk, je ziet je eigen werk ook weer eens een beetje terug. Ja, dus ze trekken eigenlijk de lijn helemaal door op zijn Japans. Hè? Ja. Alles wat ze produceren wordt eigenlijk door klanten dan ook nog geproduceerd. Ja. Dus heel fijn dat we even mochten binnenkijken in jullie business. En in ieder geval veel plezier en succes verder. Bedankt voor de uitnodiging en graag gedaan. Bedankt Jan. Hoi. Super.